Met steun van Stichting Doen zaaien we met Nederlandse boeren kruiden en onkruiden in. Zoals hier bijvoorbeeld, in dit randje weiland, waar je ziet dat het landschap weer verwildert. Zo geven we een stukje land aan de natuur terug. En het mooie is, wij genieten van de thee, maar er komen ook nog eens heel veel vogels, vlinders, lieve heersbeestjes, bijen en allerlei andere insecten op af. Win-win-win dus. Content House Kenya is a creative collective made of filmmakers, writers, artists. And we were formed to tell stories that are important but were not being seen in the mainstream. Dude Support is very cool because they don't try and tell you what to do. They trust that you know what you're doing. So for me, Dune funding is very patient and very imaginative and very open. And that's why I think it's like the best type of funding. We maken een collectie, kleding. En dat doen we eigenlijk met mensen die een steuntje in de rug kunnen gebruiken. En die hier tijdelijk, zeg maar een halfjaartje, komen werken. Om vervolgens weer een doorstart te maken in de maatschappij. Het kan zijn dat ze hun taal nog even iets willen opschroeven. Of meer een arbeidsritme willen opbouwen. Mm-hmm. Of op welke manier dan ook. Een hele grote diverse groep van allerlei culturen en allerlei mensen. En dat maakt het ook heel leuk. In Capelle aan de IJssel maken ze het wel heel gezellig. De buurt legde hun eigen wijngaard aan en dat leverde een heel lekker wijntje op. Het is echt mooi om te zien dat mensen die elke dag langs elkaar heen lopen, bij elkaar komen. En wat is er mooier om met z'n allen een gemeenschappelijk doel te hebben. Op jullie wijn, jongens! Cheers! Yay. Wij zijn een sociale ondernemer. Wij werken met vrouwen van over de hele wereld die hier naartoe komen en die leiden wij op. En tegelijkertijd maken wij een product. Dus wij doen waar zij goed in zijn, namelijk heel lekker koken. En wij leiden hun op. Dus zij krijgen hier taallessen, maar we geven ze ook les in hygiënecertificaten. Zodat je daarmee echt officieel ergens in de keuken mag werken. Het wordt weggegooid als afval, maar voor ons natuurlijk niet. Nee. We maken de binnen- en buitenkant schoon en we vervangen het binnenzooltje. Het is gewoon ontzettend belangrijk om dit te doen. Doordat wij tweedehands schoenen nog een tweede leven geven, hoeft er niet iets nieuws geproduceerd te worden. En tweedehands kan ook een duurzame keuze zijn voor een grote groep mensen. Want wij hebben best wel betaalbare producten. Ja, en wat voor mensen werken hier? Nou, we werken met mensen die wat lastig aan de baan komen, om wat voor reden dan ook. En die kunnen hier hun talent ontdekken en ontwikkelen. Arts Ability Uganda, an art center which empowers people with disabilities to use art as a social tool for inclusion, but also for economic empowerment. And Dune has been part of that journey. He decided to give me space to lead this project, which is Bodies. Sometimes we underestimate that who's next to us has a lot to give. Don't know what you're gonna become. Nobody will ever get you.